Met het North Sea Jazz Festival in Den Haag heeft Nederland zo'n beetje het grootste jazzfestijn ter wereld binnen de grenzen. Organisator Paula Ket en de AVRO-televisie hadden dit jaar weer een congresgebouw boordevol podia voor allerlei vormen van jazzmuziek. Spitspeler van de 600 artiesten was aan het begin Fats Domino. De beste stuurlui van de wal, de jazzcritici, hadden zich in verband met de overvolle zalen bij voorbaat verzekerd van medische hulp in hun muzikale midden. De Holland Reed Ensemble, met Aart Giesolf in dit door HP-redacteur Bert Vuistje geleide gezelschap. Een vrouwenformatie werd geleid door tromboniste Melba Liston. Slagwerk in soorten bij de Latin Jazzgroep van Tito Puente. En onder de vele toppers, om stil van te worden, Dizzy Gillespie. Ruim 25.000 bezoekers, met allemaal één dubbele handicap. Ze kwamen ogen en oren tekort.